Menig dertiger heeft vroeger heel veel op jouw platen gedanst. Nou, daar zeg je het inderdaad. Dat is al een poosje geleden. In de 90e jaren. Ik ben een beetje begonnen in 95, maar in 98 had ik een liedje Bailando, Bailando, Bailando. Nou ja, het was in de 90e jaren dat ik met mijn vriendinnen eigenlijk naar Mallorca ben gegaan en gedacht heb van nou, ik wil wel zo'n vakantiebaantje een beetje doen, een beetje propperen. Je kent het wel, kaartjes verdelen voor zo'n discotheek. Zo gezegd, zo gedaan, maar ik was echt verliefd geworden op het eiland Mallorca en ik ging elk jaar terug. En ik ben ook toen een balletopleiding begonnen. En toen dacht ik eigenlijk, wacht eens eventjes, dit moet te combineren zijn. Toen ben ik begonnen met shows in hotels, weet je wel, leuk zo, als een flamenco-danseres, maar ja, als Hollandse. En toen langzaam de discotheken en toen ben ik ook gaan zingen, ja, daar gingen een paar jaartjes overheen. Maar in 95 had ik dus mijn eerste plaatje, Life is Just a Game, ja. Hele andere stijl, een beetje meer de techno-tijden waren het. Maar ook leuk en zo ging ik een beetje voort. En in 98 dachten we gaan in het Spaans zingen. Ja, dat was een gouden greep, want het was gelijk nummer 1, 8 weken lang in Duitsland. Ik heb natuurlijk heel veel gedaan, ook in Duitsland. Ik heb jarenlang natuurlijk getoerd. Ik heb ook ballads gezongen. Hijo de la Luna was ook toen in dat jaar gelijk nummer 1. En ik heb een heel leuk plaatje, Greatest Lover van Love, heb ik omgetekst in Latino Lover. Heel veel leuke dingen gedaan, maar op een gegeven moment heb ik babypauze een beetje gehad. In 2005 is mijn kindje geboren. En toen ben ik weer doorgegaan met een plaatje Vamos a la Playa, ook bekend hier. Frankrijk, hele leuke dingen gedaan. Ik ben in de tussentijd met DJ Sammy, na de hit van Doe natuurlijk, met Heaven, heb ik Boys of Summer gezongen. Daar gingen we ook de hele wereld over. Ja, alleen maar leuke dingen eigenlijk. En in 2014 dacht ik, het is tijd voor Nederland. Ja, dat was het. Dat was de ingeving.